Veel Turken uit Venlo verzamelden zich zondagavond bij het Limburgs Museum. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! We zijn vandaag bij elkaar gekomen om de overwinning van de democratie te vieren. We zijn vandaag hier bij elkaar gekomen om in eerbied stil te staan bij de slachtoffers van dit kwaad. De burgers en de veiligheidstroepen die zich als martelaar hebben opgeofferd voor het vrije wil van het volk en democratie. Ölmez vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Ik denk niet dat de Turkse mensen nog een keer terug willen naar de jaren 80. Daarom doen wij dit ook. Dat willen we niet nog een keer. Is het belangrijk om hier te staan vanavond? Tuurlijk, ja. Steun voor Turkije. Heel belangrijk. Ja? Heeft u familie in Turkije? Jazeker. Ja. Gaat het met ze? Goed hoor. Ja. Die staan ook buiten de straat. De mensen vinden het afschuwelijk wat in het geliefde moederland is gebeurd. En ze hadden de behoefte om zich te uiten, bij elkaar te komen, om hun hart te luchten. En er zijn door mensen spontaan zijn er oproepen gekomen in het sociaal media om bij elkaar te komen. En zo is het dus georganiseerd. En de zomervakantie komt eraan. Heel veel mensen gaan ook weer naar Turkije toe, hè? Dat klopt. Er zijn ook mensen gisteren en vandaag vertrokken, ondanks deze gebeurtenissen. Het is over en uit, gelooft men. Men is nog toch in Turkije heel erg waakzaam, maar toch, men denkt dat het over en uit is. En men gaat gewoon dus. Er zijn ook heel veel mensen die zeiden, waren we maar ook daar, zaten wij ook daar, dan hadden we ons daar ook tegen de ondermijning van de democratie kunnen verzetten. De organisatie spreekt van een mooie bijeenkomst waar iedereen samen kon komen om het verdriet te delen en de democratie te vieren.